Rode wijn is gezond. Feit of fabel? Fabel. Fabel. Fabel? Feit, maar in mindere mate. Feit. Er zitten stoffen in die veroudering van ons lichaam remmen. Wel met mate. Een smoothie is gezonder dan een cola light. Feit of fabel? Fabel. Feit. Feit. Fabel. Klopt, er zitten meer calorieën in een smoothie dan in een cola light. Koffie helpt tegen een kater. Een feit of een fabel? Denk een fabel. Bij mij helpt het nooit. Fabel. Feit. Fabel. Inderdaad, dat klopt ook. Want eigenlijk helpt niks tegen een kater. Ik ben dik omdat ik zware botten heb. Feit of fabel? Fabel. Een fabel. Feit. Klopt. Het kan wel iets schelen, niet meer dan 2 kilo.